Het is de tweede keer in korte tijd dat er in de gemeente Stellingwerf vervelend nijs is hoe kooikarpers. Vrienden weekend waren de peer van het dure siervisken in Noordwouden vergiftigen. Nou is de fever van de familie Hogeveen leeg terug dieven. Het gezin is nog op vakantie, maar via haar goede vriend Mark Groen wil ze graag weten wat ze van een laffe dier vinden. Jammer dat het speel eruit is gehaald. Ze hebben er altijd zoveel lol van gehad en plezier. En het is voor de tweede keer is het weer eruit gestolen. Ja, dan ben je even op vakantie en dan gebeurt dit. Hoe komt dat bij hun om? Hard. Dus, hoe moet ik het zeggen? Ja, gewoon echt hard. Ze zijn gewoon aangeslagen, zeg maar. Ja, de meesten die hebben deze kooikarpers kregen van een overleden hart. Dat is heel triest. Maar het feit is dat wij uitsluiten dat er een rieger in het spul is. Dat is voor u wel duidelijk. Maar dat je waarschijnlijk oren meesten moet aan de west binnen. In totaal is er voor goed €1000 aan visking meenaam. De familie had weten dat de fever nooit dicht gaat. Ze wil net nog een keer bestellen worden. Nevens de politie is het dreig om de visking weer om te vinden. Maar er wordt wel een beroep dienen op mensen om goed op te letten. Dat in het circuit van kooikarpers meestal ik opletten ben en zeggen van hey, deze visken, deze hele partij visken, dat valt wel op, want die is krijg in appelskeer stellen. Ja, let die alsjeblieft contact opnemen, want dit moet stoppen.